Anders dan de andere avonden staan de lezers vandaag niet op het podium, maar bevinden ze zich tussen jullie. Onze sprekers van vanavond zullen u letterlijk vanuit de duisternis toespreken. We hebben vanavond klank zonder beeld in de geluidsperformance die schrijfster Saskia de Koster en muzikante Ine IJzermans brengen. Op computer wil ik daar van afwijken. Dat is heel moeilijk.